Wat fantastisch waar. Zinnen en nog eens een keer zinnen. En ze blijft het van de middag. En hebben letter in de middag toch wel die ondergaande zinnen. Die prachtig wijs zijn. Schitterend om even een plaatje van te maken. En dan de temperaturen van de middag. Die liggen ze om bij de 12 of de 3 graden heen. En er is net volle wien. Bij toch het al die misschien wat milder onveelt. Dan de wien, zwak of matig. Zwak onmatig, maar ik zeg ze, uit het oosten mooi, uit de oostelijke richting mooi. Dan joen en vannacht, restig waar, lichte frost, -2, -3 graden. Maar ik denk verder op de provincie, steeds maar meer het loon in, nog zo'n 4 graden frost voor het oosten, zuidoosten van de provincie. En dat zou ik zomaar 5 graden worden kennen. Dan is er nog kans op mist en op plakken kind geleid worden. En natuurlijk, dat geldt voor joen, vannacht en van meneer, autoruiten schrabje als de auto boeten steert.